Dus? En een boete. Waarom? Dus misschien een leuk weetje. Als je naar Berlijn gaat, dan moet je een groene sticker hebben met 4 erop. Oké. Okay. Leuke intro. Dagen struin ik door de heerlijke stad Berlijn. Het is ook wel lekker om even die stad te ontvluchten. Maar eigenlijk zitten we nog wel in het centrum van Berlijn. Maar het ziet er wel fantastisch uit. Tempelhof. Dit was jarenlang een luchthaven. Maar sinds een aantal jaar is het nu officieel een stadspark. Dus heel veel mensen gaan hier picknicken, een beetje sporten, een beetje chillen, relaxen, biertje drinken. En dat zijn we eigenlijk ook aan het doen. Maar het is wel echt heel bizar. Het is echt gigantisch. Ja, het is weer etenstijd. We gaan gewoon lekker eten. Dat kan gewoon goed hier in Berlijn. We zitten in de wijk Schöneberg en we gaan echt een heel goed restaurant eten. Het heet Panama. Het is een beetje een food lab. Wat het precies betekent, geen idee. Ik ben er niet helemaal klaar. Ik zie hier net iets te pakken. Jullie zijn aan het pakken, maar dat was wel de bedoeling. Maar dit is een heerlijke tartaar. Het eten is echt... Dit is een grimmige plek. Het is donker. Ik heb werkelijk geen idee waar we zijn. Ergens in Berlijn, dat nog wel. Het is een beetje een oude garage omgebouwd tot club. En die gaan we nu zoeken. Het liefst had ik jullie natuurlijk alles willen laten zien wat er in die club gebeurt. Maar helaas mogen we natuurlijk jullie filmen binnen. Misschien maar beter ook. Misschien maar beter ook, ja. Ja, inderdaad. I'm a light traveler, what can I say? En nu komen we er pas achter dat je dus geregistreerd moet zijn met de auto, anders mag je met je auto de stad niet. Who knew? Ik niet. Jullie? Dus we krijgen nu een boete van 80 euro. Het zit erop, jammer. Nou, ik ging vanochtend toch even de balans opmaken om even te kijken wat we nou allemaal hebben gedaan en gezien. Toen kwam ik toch tot de conclusie dat we vooral heel veel en heel lekker hebben gegeten en gedronken. Maar ja, dat kan hier in Berlijn ook gewoon hartstikke goed. Het is een hele fijne, relaxte, bruisende stad waar je gewoon heel veel positieve energie van krijgt. Klaar, ga lekker naar huis. Ik moet nog één keer dat met zo'n auto geen straf is.